€25. Laatste hier. Dit is nog een Amsterdammer ook. En Amsterdam, dan wordt het een Amsterdam maar. Wel een aardige weg. En dat bedoelt groepen. Dat zegt €15.
Dit is het volgefeest bij het Barbiertje en dat vinden we in de Kerkstraat. Dat is ook een van de sponsors van de beste dagen. Roxy van de Roekmakelaar, van Vloeren uit Nieuwenhoorn, X-Storm, de Haasten, hoofdbedrijf van Onder Barneveld aan het Ediplein, de Zwagerij MC Data uit Hoofdplein en Dirk Waterjetting. Calla's, Alliums, normaal 2 stuks voor een tientje, vandaag 8 voor de winter. 8 stuks, 20 euro. Station 4 het Zuidfront, daar deze demo's van de tuinverenigingen AOVOP en Barana. En ik stel het net al met heel geduldig wat daar staat. Ja,